Dankjewel, fantastisch. Europapa. Geweldig. Joost Klein presenteert Joert zijn nummer Europapa. Wij hadden mij hopen het Eurovisie Songfestival te winnen. Wie binnen juster alle strijd op West om de meesten te vragen wat ze nog van zijn nieuwe nummer vinden. Grappig is natuurlijk, zijn nieuwe nummer is helemaal nog net uit. Dus ik ga zelfs wat in elkaar sleutelen en de meesten dat luisteren letten om te horen wat ze daarvan vinden. Nou, let maar hier. Mijn naam is Joost Klein. Ik weet niet waar de camera zit, maar please, van alle Belgen, ik heb jullie nodig. Als ik op Eurovisie sta, moet jullie dan stemmen op me, ja? Europapa, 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 Europapa. Een dans van vrijheid en geluk. Europapa, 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 oh Europapa. Europapa. Een ode aan onze eenheid, een fluistering. Is dit wat hij gaat doen? Ja. Oké. Tot aan de Griekse kust. Europapa, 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 Europapa. Was dat hem? Nou, een kort stukje, dat is intro. Het was echt de intro. Ja, Ik hoorde alleen maar Europapa. Nou, het klinkt wel vrolijk. Dus ik denk wel van een bepaalde categorie. Oh ja, je bent, vind je het mooi? Nou, mooi kan ik niet echt zeggen, maar ik vind het wel heel vrolijk klinken. Toch mooi toch? Ja. Door het woord. Ja, wat denk je? Hebben we wat kans bij het Eurovisie Songfestival? Nou, daar altijd afwachten, toch? Nou, kijk, ik ben van mening dat als je meedoet aan het Eurovisie Songfestival, dat je dan wel zeg maar een beetje moet kunnen zingen. Ik vind dit op muzikaal gebied wel leuk in elkaar zitten, maar ik vind het niet Songfestival waardig. Dankjewel, fantastisch. Europapa. Ja, ik vind naar mijn niveau. Ik ben geen musicus, criticus of zoiets. Nu ben ik nog niet heel erg onder de indruk, maar ik heb wel andere nummers van hem. En ik denk dat het, zeg maar, als hij morgen een nummer uitbrengt, dat het nog wel iets leuker is dan wat ik nu hoor. Maar Als hij het Eurovisie Songfestival niet wint, dan weet ik niet wie dan wel wint. Ja, Joost Klein heeft sowieso een hele unieke take op. Hij heeft een soort eigen muziekgenre gemaakt. Het is aan de ene kant echt heel grappig, maar aan de andere kant stelt hij zich heel gevoelig op bij zijn nummers. Europapa, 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 Europapa. Een dans van vrijheid en geluk. Maar god, wij winnen. Wat denk je ervan, de kansen? Op basis ook van dit wat je nu gehoord hebt? Het beginstuk een beetje trip. Je denkt, wat de fuck is dit? Papa euro. Maar dan, ik heb wel het gevoel dat de beat en de flow dan nog wel echt... Dat moet nog even erin knallen, denk ik dan. Verrassend, dat wel. Het lijkt heel versneld en daarna een stukje rustiger natuurlijk. Dus ja, ik vind het wel verrassend. En denkt u dat hij een kans heeft met dit lied om te winnen? Waarom niet? Ja, als ik ga daar ook aanwezig en ik zeg ik ben een Roemeen en ik wil nu presenteren een volksliedjes. Nou, dan gaat iedereen luisteren aan mij. En dan zeg ik la la la. La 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 la. Ho! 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 3 maal. Geweldig.